Mussels have been eaten as long as anyone can remember. On the sandbanks revealed by the ebb tide in the Wadden Sea and the waters of Zealand, mussels were there for the taking and were fished intensively from these communal mussel banks. This was the beginning of the story of mussel fishing in Zealand today. Ja, je ging vroeger wel eens mee, dan werkte hij nog niet. Dat voor het eerst aan boord, je vond dat wel mooi. Je mocht met je vader mee op de boot. Nee, mijn moeder deed brood klaarmaken voor me, dan mocht ik mee. Dan ging ik mee. Ja, als je dan zo'n keer zo'n ventje bent, dan wil je dat graag gaan doen, ja, met je vader mee. Ja, daar leef je naartoe. En dan denk je, als je hem aan boord bent, dan heb je gevonden. Dat is van vader op zoon is dat gegaan. Dus ja, sinds dat ik kan lopen, vaar ik zeg maar. Of tenminste, ja, daar groei je mee op. Ja, dat geen dag hetzelfde is sowieso. Werken in de natuur. Iedere dag op het water. Geen last van drukte en files. Dat is fantastisch. Since 1825, mussel fishing has been regulated. The fishing areas were divided up into plots that were allocated to fishermen by drawing lots. Since 1870, these plots have been leased out by the Dutch government. Maar ja, vroeger deden ze natuurlijk op een andere manier. Dat was meer een gemene weidevisserij. En gewoon, ja, de visserij, dan gingen ze op mossels vissen. En die lagen dan ergens. Maar toen het mosselcultuur werd, toen gingen ze dus mosselzaad van de Waddenzee en van de Zuiderzee. Daar gingen ze dan mosselzaad halen en dat zaaiden ze dan uit op die percelen. Mussels grow up in the Oosterschelde and in the western part of the Wadden Sea. These areas are linked directly to the North Sea. In these areas, reproduction takes place in the spring. Adult mussels then release eggs and sperm cells. After approximately 1 day, these become larvae. The larvae form shells and sink to the bottom. Once a mussel shell has reached 1 centimeter in size, it is known as mussel seed. Once there's enough mussel seed, mussel growers are allowed to fish up a certain percentage of this seed 2 times a year. As soon as the mussels are approximately 3 centimeters long, they are moved to other plots, where there's an optimum supply of food. After about 2 years, the mussels are 5 to 6 centimeters long and ready for consumption. Wat ik nu in mijn handen heb, ja, of ietsje meer. Het is ongeveer een pan mosselen wat ik nu in mijn handen heb, over 2,5 jaar. Dan hopen we dat dat groot genoeg is om te kunnen eten. We kunnen er eigenlijk absoluut niks aan toevoegen of aan afdoen. Gewoon natuur is natuur. Daarvoor is het ook een zuiver natuurproduct. Dan is er weer veel mosselzaad, dan is er weinig mosselzaad, dan groeit het weer niet of dan zit er weer geen vis in. En daartussendoor gaat het natuurlijk ook wel regelmatig goed, want anders dan zou je het natuurlijk niet vol kunnen houden. Hè? As the supply of mussel seed varies from year to year, mussel growers are always looking for alternative ways of getting seed. Mussel seed collection systems, known as MZIs, are an example of this. These systems play an important role in innovation within mussel fishing. Dit is het longline principe. Dus deze 2 lijnen die je hier ziet, daaraan knoop je dan zeg maar het invangtouw. 1 meter of 5, 6 in lussen. Wat je daar ook ziet, daar is het zaad aangevallen. Waar we vanochtend waren, dat is zeg maar met de pijpen. Dat zien we daar ook een veld van. Dus een pijp gebruik je als drijflichaam. En daaronder zit netwerk vanaf het wateroppervlak, 3 meter, soms 4 meter, naar beneden om ook mosselzaad in te vangen. Alongside bottom culture, mussels are also grown using suspended culture in the Netherlands. The mussel seed is suspended in long, stocking-shaped nets, which are then hung from floats in the water of the Oosterschelde. They are harvested by removing them from these stocking-shaped nets on board. Suspended culture accounts for just 2% of total mussel production in the Netherlands.
Dit is zaad, dat hebben we dit jaar geoogst van de MZI's die ook dit jaar in het water geplaatst zijn. Dus dit zaad dat is van de zomer opgevallen op de MZI's. Toen hebben wij het van de MZI's afgehaald en machinaal weer op dit touw afgezet. Wat hier nu in het midden zit, dat is het touw. Dat is feitelijk dit touw wat we hier zien. Mussel growers are very susceptible to natural forces. Current speed, storms and ice movement can have detrimental effects on the growing and production of mussels. The presence of starfish or Cecilia can also influence the growing process. This makes mussels a truly natural product. Nou, mensen die ervoor geleerd hebben, die kunnen er ook geen antwoorden op geven. Hoe het nou komt dat er bijvoorbeeld het ene jaar wel vlees in de mossel zit en het andere jaar niet. Of hoe het komt dat het ene jaar mosselzaad valt en het andere jaar niet. Ik heb nog nooit geen exact antwoord gehoord. Het is altijd een beetje zweverig antwoord, maar dat kan ik met al die jaren ervaring ook geven. Je moet het altijd zaaien en met je pet afwachten wat er van komt. When the mussels are big enough, the growers take their batches of mussels to the mussel auction in Ierseke. Here, the batches are tested by mussel auction staff. The result of the testing is presented on an auction board. Then the mussel traders can bid for the batches using a digital auction system. The highest bidder gets the whole batch. De prijs blijft spannend, want als we een hele week gevaren hadden we een beetje het vergelijk kunnen hebben. Maar we hebben 2 weken niet gevaren, dus dan is het spannend wat ze erboven hebben. Voor hetzelfde geld zijn ze over 2 weken beter van vis, maar ze kunnen ook een kilo achteruit gaan. Dat weet je niet. Dat is het aanbod van voedsel bepaalt dat en de natuur. Once the trader has bought a batch of mussels, the mussel grower sails his vessel to the trader's descending beds. Here, the grower sows the batch of mussels. They remain on the descending beds for at least a week to get rid of the sand. The rinsing plots are in the Oosterschelde, east of Ierseke. Deze lading, er gaan kleppen open, er komt een overdruk van water en dan worden ze netjes op deze verwaterpercelen gezaaid. En dan moeten ze een paar dagen rusten en dan naar gelang hun bestellingen doen hun de hoeveelheid opvissen die ze voor die klant moeten hebben. When the mussel trader needs the mussels, he fishes them up from the natural descending beds. The mussels are rinsed on board. An extra rinsing process is then carried out on shore, where the mussels are thoroughly washed and cooled in Oosterschelde water. The mussels are then selected by hand and sorted by size. Most of them will be sold fresh and are packaged in leak-proof trays in various weights. The mussel traders make every effort to get their products safely to market. The mussels are delivered to the customer within 24 hours of being fished from the descending beds in Ierseke. Samples are taken internally and externally to ensure food safety. Mussel festivals are held every year in the fishing villages of Ierseke, Bruinisse and Zierikzee in Zeeland. These events are always very popular, lots of mussels are eaten and trips made on real mussel boats. Mussels from Zealand are more and more wanted. Belgium remains the biggest customer, but in the Netherlands and the surrounding countries, mussels are also becoming increasingly popular. Het is natuurlijk in principe een super vers product omdat we natuurlijk hier aan de bron zitten. Het heeft een mooie zilt smaak. Dus je kunt er heel veel mee doen. Wij doen ze dus rauw opensteken om te gratineren, rauw opensteken om te bakken. Koken natuur, zoals dit is natuur, maar we doen het dus ook op manier van de chef. Dus het is met een crème fraîche en
uien en selderie en witte wijn door elkaar gedraaid. Al onze tuinkruiden erover en knoflook en peper. The mussel growers are very proud of their product, which is used by chefs in a huge range of dishes. Mussels can be eaten every day on any occasion, as a quick meal or a culinary treat. Mussels always mean a healthy, hearty meal. Ja, ik lust ze wel graag hoor. Weet, dus, als het seizoen er is, 1 keer in de week. Als wij zeg maar zelf vissen zeg maar voor de verkoop, dan maken we ze zelf aan boord schoon. Dus eventjes in een mandje doen, dan even een paar uurtjes overboord dat het zand eruit is. En dan zelf op de knietjes schoonmaken. En dan mee naar huis, pannetje vol. Ja, makkelijker bestaat er niet. En lekker, ja, stokbroodje erbij, prima. En ik had een vader die heel zijn leven in de mossels gewerkt heeft en die heeft bijna tot zijn dood een pannetje mossels altijd kunnen waarderen. En die is 101 jaar geworden, dus kan in ieder geval niet ongezond wezen. Ziet er toch fantastisch uit.